Ja, goedemorgen team. Moet ik mijn mond zeggen houden? Ja, maar ik wil nog heel lang op die trap blijven staan. Dat is mooi, hè, dit. Die laat ik er gewoon in zitten. Hey, goedemorgen team Nacht van de Nacht. Het bestuur van de Nacht van de Nacht, zeg ik het al goed? Een deel van het bestuur? Deel van het bestuur, ja. Jij bent de voorzitter, Henk. Ja. En jij bent de secretaris. En jij doet de programmering. De Nacht van de Nacht, die is morgen. Het is nu droog, dus dat gaan we zo houden, Henk, of ja, niet? Ja, ja? Ja, we zijn al een hele week naar het wereld kijken. Het verandert elke uur bijna. Ja. Zoals het nu eruit ziet, zou het een klein beetje miezig kunnen zijn met wat wind. Ja, we moeten dat dan goed in de gaten houden, want met name de vuurkorven, daar zitten natuurlijk veiligheidseisen zitten eraan. En de buitenactiviteiten, daar gaan we vanuit dat die doorgaan. Mocht er harde regen zijn, ja, dan moet er wat verschoven worden. Ja. Maar er is ook heel veel binnenactiviteit. Dus we zijn niet alleen afhankelijk van de buiten, maar we kunnen ook binnen best wel wat dingen doen. Hij gaat sowieso door de nacht. Dus, hij gaat sowieso, ja, gaat sowieso door. Tenzij noodweer voorspeld gaat worden, ja, of dat zal zijn, hè, zware onweer en storm, dan is het een ander verhaal. Ja. Maar op zich, het ziet er redelijk goed uit, toch? Ja, wel. We zijn positief. Ja, precies. Maar de programmering, want het is altijd door heel de stad. En dat is algemeen bekend. We staan nu op het Abdij, daar is ook heel veel te doen. Ja. Kan je even kort schetsen wat er met name anders is dan in voorgaande jaren? Nou, de programmering, dat is Hans zijn ding. Wat ik wel kan vertellen, is wel leuk dat de provincie dit jaar ook meedoet. Die gaan een wandeltocht organiseren op het Bolwerk. Ze willen inderdaad laten zien wat het licht doet met milieu en hoe dieren daarop reageren en hoe dat zichtbaar is, met name op donkere plekken. Nou, en dat is natuurlijk wel een ding, want de Nacht van de Nacht is natuurlijk begonnen vanwege de lichtvervuiling en om aandacht te besteden aan dat probleem. Ja. En nou ja, Middelburg, wij pakken dingen altijd goed op, dus het is een groot mooi festival geworden. Ja. Met heel veel vertier en lekker donker tafelen. Maar die lichtvervuiling is eigenlijk nog steeds het centrale item. En mensen denken aan het feit dat je ook met minder licht heel veel mooie dingen kan doen, toch? Ja, het centrale thema is die lichtvervuiling. In het verleden hadden we wel afgeleide thema's, maar daar zijn we vanaf gestapt. Want we willen weer terug naar de basis. En nog maar even terugkomen op je vraag programmering. Hansie, wat kan je daarover vertellen in alle enthousiasme? Het karakter van de Nacht van de Nacht is natuurlijk altijd leuk dat het ook altijd een beetje een verrassing is. Maar, en even hopen dat het weer mooi blijft, dus hebben we dit jaar eindelijk wel hetzelfde jaar met de meest grote buitenacts. Dus echt een enorme spectaculaire buitenacts verlicht. Geen lichtvervuiling, maar verlicht. Die heel mooi oplicht in het donker. En je komt van alles tegen in de stad. Dus ik denk dat het buiten nou vol geprogrammeerd is. Maar daarnaast hebben we in de kerken waanzinnige gitarist, flamenco gitarist in de koorkerk. We hebben Silent Disco in de Nieuwe Kerk. Dus ook, we hebben ons ook een klein beetje nog wat meer willen richten op de jonge mens, zeg maar, onder ons. Het zijn heel veel gezinnen. Vaak ook wat klassiekere muziek was, maar nu kun je ook lekker Silent Disco met ja, dat viel me sowieso op, dat, op het Koolkerkplein, of de Koolkerkhof, moet ik eigenlijk zeggen. Daar is heel veel te doen, hè. Er staan ook foodtrucks, zag ik. Ja, foodtrucks hebben we ook wat meer. Het moet natuurlijk geen foodtruckfestival worden, maar we hebben wel, waar weinig horeca zit, hebben we wel wat neergezet voor de inwendige van de mens. En daarnaast, ja, van alles weer. Dans en toneel, dichters, muziek. Eigenlijk heel veel muziek ook dit keer. Voor jong en oud en heel veel voor kinderen. Het is heel breed. Ja, nu krijg ik altijd wel de vraag van mensen, omdat het een beetje doorlopend programma is. Weten mensen nooit zo goed, waar moet je nou zijn op welke tijd? Hoe zouden jullie dat adviseren? Want normaal gesproken ga je gewoon een rondje doen. Ja. Maar het kan best zijn dat je dan bij de Kloveniersdoelen bijvoorbeeld iets leuks mist, terwijl je net op het Abdij staat. Ja, nou is de productie gedaan door Miranda Glerum. Dus die heeft was een enorme backup voor mij eigenlijk. Omdat ik vroeger gek werd van alle vraagjes over snoertjes en kabeltjes en dat soort dingen. Maar die heeft ook een heel mooi tijdschema gemaakt. En dat is te vinden op onze, voor de grote acts. Hè. Dus de gitarist, die weet dat precies wanneer de gitarist speelt. En we hebben ook gezorgd dat er altijd iets aanwezig is. Ja, precies. Wat pas gebeurd is dat er dan twee acts pauze gingen houden. Dan viel er in één keer een gat. En dat hebben we nu zo geregeld dat er, als het ene weg gaat, komt er iets anders voor terug. Dus er is continu activiteit in de stad. Ja, toch. En dat vind ik ook het leuke van de Nacht van de Nacht, is dat je eigenlijk ook gewoon lekker door de stad moet struinen en hier en daar naar binnen stappen en rond je heen kijken. En je komt overal wat tegen, op de hoek van de straat. En dat is het leuke. Ja, het is. Maar de grote acts, er zijn wat tijdschema's. En er zijn altijd wat punten. De markt, dan zit je altijd goed en dan gebeurt van alles. De sterrenwacht, daar gebeurt ook doorlopend iets.
En dus er is genoeg... Abdij, Nieuwenburg, Langeviele, Koorkerkhof, eigenlijk continue activiteit. En ik zag gisteren nog een klein berichtje over, dat is over de veiligheid. Dat is natuurlijk toch ook, het is al pikken donker in de stad. Dus sowieso over de fietsen schreef jij iets? Of een van jullie? Ja, we hebben, Elko heeft dat gedaan. Die heeft er best wel wat posties gedaan op Facebook. Om ook aandacht te vragen voor de doorstroom. Het kan druk zijn in de stad. We hebben, de gemeente heeft meegewerkt om heide plekken autovrij te krijgen en de fietsvrij. Dus dat we weg zijn dat de fietsen weg zijn met name op plein 40. Dus dat is een belangrijk item. En ook bijvoorbeeld voor de mensen die de bezorging doen van maaltijden, dat die ook erop worden gewezen om even niet door het drukke gebied te gaan, maar even om Eromijn, het drukke gebied. Ja. Okay. Dat is ook een leuke item trouwens, want het treintje rijdt ook weer, het stadstreintje, maar dat wordt dan de night train natuurlijk weer. Vorig jaar hebben die heel optimistische dwars door het centrum laten rijden. Toen zat het weer ook mee, dus die stad filmde van. Maar die geeft nu een soort route om het festivalgebied heen, waar je op meerdere punten kan uitstappen om dan van die kant het festivalgebied in te lopen. En mag je daar wel gratis in? Ik kan wel gratis instappen, nou, zolang het plek is natuurlijk. En dan word je gewoon van de ene plek naar de andere plek gereden. Ja, kortom, het wordt gewoon een fantastische avond. Of, ja. Of heb je nog andere dingen toe te voegen die iedereen moet weten? Ja, de ondernemerslokaal is ook toiletten ook. Toiletten op het Zusterplein. Ja. Dat is goed om te weten, want dat is ook. Hè, natuurlijk in de horeca is het ook druk. Dus u kunt ook plassen op het Zusterplein. Ja. En de mannen ook onder de lange jam. Hè. Daar waar het wat vreemder ruikt. Mensen, dank jullie wel voor de toelichting en op een hele mooie editie. Dank jullie wel. Ja, dat is mooi.